Goedemiddag allemaal. Namens Fullfact en Voluit mag ik u van harte welkom heten bij dit webinar Continu Verbeteren en Operational Excellence met de OE Toolkit en Zelf Verbeteren. Mijn naam is John Tubbing en ik zal uw gastheer zijn van vandaag, samen met mijn collega Roos Helweg op de achtergrond. Vooraf even een mededeling dat de sessie van vandaag zal worden opgenomen. De link wordt met u gedeeld, zodat u nog het een en ander kunt terugzien. Dan wel dat u dit met collega's kunt delen, uiteraard. Dan mag ik even graag de agenda voor vandaag. Agenda, even de opening. Daarna zal Michiel Vermeulen u meenemen in de wereld die zelfverbeteren heet. Aan het einde van de sessie hebben we de mogelijkheid om vragen te beantwoorden. Die kunt u via de chat stellen. Uiteraard kunt u dat ook tussendoor doen. Ik zal de vragen zal ik in de gaten houden. En mochten we die gelijk kunnen beantwoorden, dan zullen we dat doen. Sommige vragen zullen misschien verderop in de presentatie komen. Maar anders is er aan het eind van deze sessie natuurlijk nog ruimte om en gelegenheid om vragen te stellen. Vindt u dat niet prettig? Wilt u liever even iets rechtstreeks met mij of Michiel bespreken na deze sessie? Dan kan dat natuurlijk ook. Hè. Als u niet aan het publiek uw vragen wilt stellen, dan staan we natuurlijk ook na deze sessie geheel tot uw beschikking. Nou, de main speaker van vandaag is Michiel Vermeulen, partner van de firma Voluit. Voluit is een adviesbureau gevestigd in Amsterdam. Ze zijn gespecialiseerd in lean implementaties en continu verbeteren in kleine en middelgrote ondernemingen. Dat resulteert in bedrijfsbrede oplossingen die verbeteringen van verkoop, operations en finance met zich meebrengen. En Fullfact en Voluit zijn vorig jaar, eigenlijk eind vorig jaar, zijn wij officieel partners geworden. Waarbij beide bedrijven elkaars diensten integreren en een versterkte propositie aanbieden. De OE-software die u gebruikt en de methodiek van Voluit zelf verbeteren, die blijken namelijk zeer complementair. De data en knelpunten die zichtbaar worden door het gebruik van de OE Toolkit, worden met behulp van zelfverbeteren effectief en efficiënt omgezet in oplossingen die worden geïmplementeerd en geborgd op de werkvloer. Voluit heeft zelfverbeteren ontwikkeld. Het is een verbeteringsprogramma dat teamleiders en operators in staat stelt om zelf operationele verbeteringen te realiseren, waardoor een succesvolle en plezierige continu verbetercultuur wordt gecreëerd. Nou, voor een verdere toelichting daarop en ook een veel betere toelichting uiteraard, schakel ik graag even over naar Michiel Vermeulen, die er alles over zal gaan vertellen. Michiel. Dankjewel, ook namens Voluit hartelijk welkom. Dank voor de mooie gelegenheid om zelfverbeteren aan jullie te presenteren en hopelijk jullie ook enthousiast te maken over de mogelijkheden die dat biedt. Ook om vast te stellen of dat wat John al aangeeft, dat het zeer complementair is als je kijkt zowel naar OE en continu verbeteren, hoe dat op een hele goede manier aansluit. Waar ik mee ga beginnen is even een heel kort filmpje laten zien van een gemeenschappelijke opdrachtgever die we hebben, Faber Halbesma. Het is een filmpje van 2 minuten, wat meteen een goed beeld geeft, wat John net al even inleidde. Die laat ik eerst even zien en daarna gaan we een aantal slides toelichten van wat het precies is. We hebben een kapje, daar zitten dus 2 tandwielen in. Maar het kapje is helemaal dicht in principe, geen priegel van niks. Moet je helemaal in de machine liggen op de rug, met een lampje erbij om te kijken of je het kunt zien. Dan heb ik dus een gat laten maken in dat bakje met een klepje ervoor, zodat er in ieder geval niks in komt. En je kunt erbij. Ja, dat is het. Heel simpel, heel makkelijk. Alle echte verbeteringen die komen toch van de werkvloer. Dus we vonden dat we veel meer gestructureerd moesten luisteren naar onze mensen. En daar hebben we nu een methode bij gevonden. Zelfverbetering
is een leer- en doe-programma waar je mensen leren om zelfstandig verbeteringen door te voeren. Voluit ondersteunt dat door structuur, een verbetermethode, begeleiding en training. Wat de jongens nu leren is dat ze verbeteren volgens een vast stramien. Dus we hebben een probleem, dan gaan we het analyseren. We gaan meten, hoe vaak hebben we dit probleem? Is dit ook wel werkelijk het probleem? Zodat de jongens gaan echt verdiepen in het probleem. En de oplossing die gekozen wordt, ja, die is soms anders dan dat je in eerste instantie zou denken. Deze dekken die werden dus handmatig in het verleden gespijkerd. En door de specificaties, het is een speciaal bovendek, door verschillende lengtes van bovendekplanken, kan de machine het eigenlijk niet produceren. Met het testen hebben we dus de units opgefrist, ringen erachter gedaan en toen zijn we erachter gekomen, als we dus 2 nieuwe units bestellen, dan is het dus mogelijk dus om de dekken te kunnen maken op de machine. Met wat extra fijnafstelling. Ja, ik ben er ook heel trots op. En wat je nu ziet is dat mensen naar je toe komen en zeggen, hey, ik heb een idee, zullen we daar eens naar kijken? Je ziet wat er allemaal in de fabriek verbeterd was. Ja, ik vind dat een goede zaak. Ja. Nou, dat geeft even een indruk van hoe het in de praktijk in een productieomgeving eruit ziet. Om even een paar dingen aan jullie toe te lichten, wat John al even aangaf, staat hier bovenaan de eerste slide. De zelfverbeter is vooral gericht op de werkvloer. Operators en teamleiders. We hebben dat operationele professionals genoemd, omdat we het ietsjes breder trekken. Het hoeven niet altijd teamleiders in productie te zijn. Het kunnen ook mensen van het bedrijfsbureau zijn, mensen van planning, ook overigens van de back-office organisatie. Eigenlijk kan iedereen daarin meedoen. Vandaar dat we daar een iets bredere term aan hebben gegeven. Links zie je de uitgangspunten van de toepassing. Daar moet je het met elkaar wel over eens zijn. Het ligt denk ik vrij voor de hand. In ieder bedrijf zit verspilling. Ik denk niet dat we daar heel veel discussie over hebben. Verbeteren is een kerntaak van deze doelgroep, althans dat vinden wij. Mensen moeten eigenlijk professioneel ook dagelijks bezig zijn met wat ze kunnen verbeteren in hun werk. En de laatste twee hebben veel te maken met de opvatting van voluit dat je operationeel verbeteren moet koppelen ook aan het ontwikkelen van je eigen medewerkers. En over het algemeen, wat in het filmpje ook al even naar voren kwam, meestal word je wel verrast als je gewoon gebruik maakt van de kennis en kunde van mensen op de werkvloer. Ze kunnen het zelf, ze kunnen zelf vanuit verspillingen gaan zoeken naar knelpunten en die leren oplossen. En je krijgt dan ook het fenomeen dat het enorm veel voldoening geeft, trots en eigenaarschap, als teamleiders en medewerkers zelf verbeteringen mogen doorvoeren die je uiteraard wel ertoe moeten doen. Dat zijn de uitgangspunten. Ondanks het feit dat ze het echt zelf doen, neemt niet weg dat wij niet verantwoordelijkheid nemen voor wat er gebeurt. Het is een programma waarbij deelnemers in een jaar tijd 3 concrete verbeteringen leren door te voeren. En wij nemen ook verantwoordelijkheid voor het resultaat. We gaan ook meten, ik ga zo laten zien hoe dat werkt. Maar iedere euro moet ook gewoon netto 2,5 opleveren. Dus het is wel gewoon een programma wat ook echt de optelsom van al die verbeteringen doet er wel toe voor het bedrijf. De belangrijkste plaats is eigenlijk deze om de toepassing samen te vatten. Bestaat het uit 3 hele belangrijke pijlers. 1 is een structuur, een goede structuur. Waarbij de filosofie is van gedrag volgt structuur. Als je een goede structuur neerlegt die mensen begrijpen, die ze kunnen volgen, die logisch in elkaar steekt. Waar ook nog iets op zit van monitoring en opvolging, dan helpt dat enorm om gedrag te ontwikkelen wat je graag wilt. En een deel van die structuur, die ga ik straks laten zien, die is online en ook van deze tijd, waarbij ze in een online programma daar stap voor stap doorheen gaan. Tweede pijler is een methode. Mensen moeten wel snappen hoe doe je dat. De kern van zelfverbeteren is dat ze 2 dingen echt heel goed leren. Namelijk knelpunten zoeken, identificeren. En tweede is knelpunten oplossen. En de methodes die ze daarvoor leren, die zie je helemaal links staan. Die Magic, daar herken je misschien die Mike in. Dus een beproefde methode uit de Lean Six Sigma. En zij leren dat gewoon in de praktijk, niet vanuit een heel theoretische benadering, maar echt een doelprogramma. Om stap voor stap in hun eigen werk die methode in de praktijk te leren.
En de derde pijler is ondersteuning. Je moet ze daarbij wel helpen. Een beetje afhankelijk van het niveau. Bij Faber Halbersma zie je een typische werkomgeving. Er zijn ook bedrijven waar ze meer ervaring hebben op het gebied van lean en allemaal Blackwells rondlopen. Dat is op zichzelf ook niet erg. Maar je moet ze wel ondersteunen in het programma. Dus structuur, methode en ondersteuning. En die structuur die is opgehangen, wat je hier ziet van links naar rechts, aan 3 operationele rollen die iedere deelnemer heeft. Ze hebben allemaal te maken met een proces, besturing en houding en gedrag. We hebben daar iets andere term aangegeven. Als producent moeten zij zorgen dat optimaal hun eigen werkproces verloopt. Dit gaat niet over hele grote ketens, hè, gewoon hun eigen werkproces. Wat komt erin, wat gaat eruit en welke verspilling zit daarin en welk knelpunt kan ik daarin oplossen. Dat is de rol van producent. Daar bouwen ze een kleine casus mee op. Is dat afgerond, gaan ze naar de tweede rol, besturing. Dat gaat vooral over coördineren en plannen. Plannen van mensen, plannen van materialen, omgaan met KPI's, sturen op afwijkingen, dat soort van elementen. Dat zit in die tweede rol. En vanuit die rol gaan ze op zoek weer naar een knelpunt en lossen dat op. En de laatste is houding en gedrag, de rol van mentor, leiding geven aan je team, aan mensen en aan jezelf ook. We pakken niet een mensgericht knelpunt, maar je moet wel die rollen compleet hebben om uiteindelijk je te ontwikkelen als een professionele verbeteraar. Dus dat is structuur aan de hand van de rollen. Om de ondersteuning even toe te lichten. Je zag in het filmpje Thijs dat al even aangeven. Training en ondersteuning. Aan de bovenkant zie je korte classroom trainingen die wij op locatie geven. Dat is vooral om de doelgroep in de benen te helpen voordat ze in de online omgeving aan het werk gaan. Wij denken dat je deze doelgroep geen plezier doet door ze een hele dag op training te sturen. Dus over het algemeen zijn dat korte, compacte trainingen van 3 uur. Om ook heel praktijkgericht daarmee aan de slag te kunnen. Daaronder zie je alle ondersteuning gedurende het programma. Wij zien alles online, volgen alles online en kunnen op alles we reageren. Dus er is een voortdurende interactie tussen degene die het begeleidt en de deelnemer. Daarnaast zijn we op vaste basis op locatie aanwezig om die deelnemers support te geven. Je moet je dat voorstellen als een soort van spreekuur wat wij hebben als we wekelijks of 2 wekelijks op locatie zijn. Deelnemers kunnen dan een kwartiertje van een half uurtje begeleiding inplannen. En dat kunnen gewoon hele praktische dingen zijn. Het kan best zijn dat iemand meetgegevens heeft met turflijstjes. En hij heeft hulp nodig om dat in Excel te krijgen. Dan gaan we helpen. Het zijn niet allemaal Excel-goeroes waar wij mee samenwerken. Dan gaan we gewoon heel praktisch helpen. Het moet nooit een belemmering zijn om verder te gaan. Dus ze krijgen adequaat de ondersteuning om het succesvol te doen. Daarnaast zijn we 1 keer in de maand aanwezig om met de leidinggevende van de deelnemers, het management, operationeel management, onderhoudsmanagement, om daarmee om de tafel te zitten om voortgang en kwaliteit door te spreken. Maar ook om die managers te helpen in hun rol, want zij spelen een hele belangrijke rol in het faciliteren en het ondersteunen van hun eigen deelnemers. En als laatste 3 keer per jaar wordt ook concreet de verbetering gepresenteerd door de deelnemers aan elkaar en aan het management. En dat is uiteraard een belangrijk moment om dat even te vieren, goed te luisteren naar wat heb je nou aangepakt, waarom, wat heeft het opgeleverd. En dat ook te belonen in de erkenning. Dat is dan 3 keer per jaar dat in een evenement gebeurt. Dat is het programma, dat duurt normaal gesproken een jaar. Dat is ook een veilige tijdsbesteding. Het kan sneller, maar dat geeft vaak te veel druk. En als je er te lang over doet, dan verlies je de aandacht. Dus op zichzelf is het een goede richtlijn door om een jaar voor uit te trekken. En deelnemers zijn er globaal gesproken 2 uur per week mee bezig. En dat laatste is ook altijd nog een klein beetje een discussie, want het is niet 2 uur per week vanuit boekenwijsheid. Het is 2 uur dat je vanuit je eigen werk, met je eigen proces bezig bent om daar verbeteringen door te voeren. Dat is het programma en daar lopen ze stap voor stap doorheen. Eigenlijk heeft voluit het zo gebouwd en aan alles gedacht om die deelnemers succesvol te maken. Geen belemmeringen. Er is een online omgeving, die ga ik straks laten zien. Waarbij logische tools klaarstaan die ze gedurende dat programma gebruiken. Je ziet in het midden een charter, een output document, waarbij deelnemers stap voor stap bijhouden wat ze aan het doen zijn. Dat is belangrijk om ze zelf goed support te kunnen geven, maar voor ons ook om rapportages te maken op voortgang en kwaliteit.
En daaronder zie je ook, rechtsonder zie je posters. Wij willen vooral dat deelnemers worden geholpen, gefaciliteerd om maximaal hun eigen kennis te benutten. En zich geen zorgen gaan maken over hoe maak ik nou een mooie poster. Ze moeten een keer een poster maken over hun eigen werkproces en daar verspillingen op plakken. Er zit gewoon in de kit zit een poster en die kunnen ze ophangen, kunnen ze ook onmiddellijk gebruiken. Met de 8 verspillingen van Lean die erop staan. Ze moeten een keer een oorzaakanalyse doen met een visraad. Hoeven ze niet na te denken hoe maak ik een mooie poster. Is een poster, de categorieën en de vragen staan er al op. En ze kunnen er onmiddellijk mee aan de slag. Waarbij je alle energie gebruikt om de zinnige dingen eruit te halen en niet mensen te vermoeien met de techniek die je daarvoor nodig hebt. Belangrijk, ik heb het al heel even genoemd, we hebben ook veel aandacht voor de leidinggevende daarboven. Deelnemers zijn doorgaans teamleiders, assistent-teamleiders, eerste medewerkers, projectmanagers, planners. Dat is meestal de doelgroep qua deelnemer. Leidinggevenden, dat zijn diegenen die leiding geven aan die deelnemers die een belangrijke rol hebben, wat ik al net even zei, in het faciliteren en het ondersteunen. Die krijgen in het programma online ook een aparte flow die wij samen met hun maken van welke vragen stel jij nou aan je deelnemer om goed te volgen waar hij mee bezig is en hem de juiste ondersteuning te geven. En als laatste de sponsor, de opdrachtgever, leer ook uitleggen uiteraard van waarom je denkt dat dit een nuttig programma is voor de onderneming. Dat zijn rollen die we in het hele programma ook ondersteunen in het proces. Even wat voorbeelden van, omdat we alles online zien en krijgen, kunnen we ook allerlei soorten van rapportages maken. Het zijn slechts voorbeelden. Links zie je een voorbeeld van Lieshout, dat is McCain tegenwoordig, maken frikandellen in Helmond. En wat wij daar zien, je kunt dat een soort van bewegingsmonitor noemen. Deelnemers, je kunt zien waar stonden ze vorige week, waar staan ze deze week en welke voortgang is er. Blauw zijn de deelnemers, groen zijn de leidinggevenden. En het helpt heel erg, wat ik al in het begin zei, van gedrag volgt structuur. Mensen zijn er ook bij gebaat dat ze ook weten dat er monitoring en opvolging is. Niet bedreigend, hè, maar om ze te ondersteunen. En met een dergelijke monitoring helpt dat ook. Rechts zie je een voorbeeldje van een wekelijks of tweewekelijks rapportje wat een deelnemer zelf krijgt. Even een overzicht, waar staat hij in het programma en een tip van de week. Dus er is ook voortdurende interactie met de deelnemer zelf. Tot slot, voordat we online gaan, even wat voorbeelden van type van verbeteringen. Ik heb al even aangegeven de doelgroep die wij hebben. Het is klein. Hè. We zijn niet op zoek naar hele grote dingen over een organisatiebrede keten. Het zijn operationele verbeteringen met teamleiders. Waarbij niet alleen maar structuur en gedrag, maar wij vinden het ook heel belangrijk dat zij in het begin zelf hun knelpunten mogen kiezen. Laat mensen zelf nadenken over hun werk. Wij hebben wel een aantal eisen, een aantal randvoorwaarden. Het moet iets opleveren. Het moet in 3 maanden af. Het mag geen grote investering vergen. Het moet over je eigen werk gaan en niet over de buren. En je moet wel de methode gebruiken met elkaar, want dan krijg je ook een gemeenschappelijk leereffect. Maar als het voldoet aan die voorwaarden, geef mensen dan alsjeblieft de gelegenheid dat ze hun eigen knelpunt mogen kiezen. Ik geef daar even een voorbeeld van rechts, van Delicia, dat is een chocoladefabrikant in Tilburg, maken hagelslag, onder andere voor Albert Heijn. Wat je hier ziet qua voorbeeld is een chocoladesilo op 3 meter hoogte. 2 zijn daarvan, 2 silo's op de werkvloer met chocoladegruis, 3 meter hoog, die 2 keer in de week schoongepoetst moet worden. Iedereen vindt dat irritant en vervelend. Het gaat in, laten we zeggen, de opbrengst. Gaat dit geen mega opbrengst opleveren? Het is 6 uur arbeid per week. Je hebt nog wel een issue met veiligheid. Je moet 2 keer in de week een lalletje er tegenaan en die silo's schoonmaken. Dit knelpunt is gekozen en opgelost. De teamleider leert ook met de technische dienst na te gaan hoe kun je dit oplossen. Er is een kunststof manchetje gemaakt en aangebracht. De investering is €50. En het probleem is opgelost. Nou, je kunt je voorstellen dat als iemand dit presenteert, de nette opbrengst met het aantal uren, dat is misschien iets van €2.500 op jaarbasis.
Maar het doet heel veel met de ontwikkeling van de deelnemer zelf. Trots eigenaarschap, hè, je creëert daarmee bandbreedte om daarna een stapje groter gaan kijken naar een volgend knelpunt. Maar dit is wel de manier waarop het werkt. En vooral om mensen dat zelf mogen kiezen. En zo'n deelnemer heeft ook niet heel veel moeite om zijn team daarin mee te krijgen. Maar die vinden het natuurlijk ook prettig dat er iets aangepakt wordt waar ze al heel veel last van hebben. Links zie je een voorbeeld wat ook in productie vaak geregeld voorkomt. Dat een knelpunt misschien 3 of 4 keer voorkomt bij verschillende teamleiders vanwege de ploegen. Als je meerdere shifts hebt, dit is de fabriek van Ewer, de kaasfabriek in Culemborg. Ze maken daar geen kaas, maar ze snijden en verpakken daar de kaas voor Albert Heijn. Met heel veel verschillende productieruns. Veel omstellingen, ook vanwege de vele omstellingen die Albert Heijn vraagt. En wat je daar ziet is het fenomeen dat bij iedere productierun dat de lijn eerst lege verpakkingen spuugt voordat er plastic in komt. Een knelpunt wat meerdere keer voorbij komt. En ook een knelpunt wat wordt verergerd doordat iedere supervisor zijn eigen voorkeuren heeft voor het instellen van machines. Deze is als gemeenschappelijk knelpunt beetgepakt. Kijk eens met elkaar van wat is een goede manier om de machine in te stellen. En laten we dat gemeenschappelijk op dezelfde manier doen. En je ziet hier de impact daarvan. Het aantal lege verpakkingen wat zeer sterk gereduceerd is. En deze levert €46.000 op aan het niet wegsmijten van plastic. En wat wel leuk is bij dit soort van voorbeelden, dat is ook echt in de praktijk. Als je deze groep dan vraagt van wat heeft dit nou opgeleverd aan meer productie, hè? Dat hebben ze niet gemeten. Het is echt heel erg specifiek gericht op een bepaald knelpunt. Dat is gemeten en opgeleverd. Albert Heijn die merkt dit in de service levels. Er zitten ook elementen in aan meer produceren, maar dat is niet gemeten. Louter alleen al het niet wegsmijten van plastic, dat heeft al veel opgeleverd. Als laatste onder zie je een spreadsheet. Dat is ook de manier waarop wij bijhouden wat het resultaat is. Eigenlijk is dit een samenvatting van knelpunt, de waarde daarvan en de oplossing daarvan. En dit bespreken we uiteraard ook met leidinggevenden. Dit volgen we ook stap voor stap om te zien wat het daadwerkelijk oplevert. Goed ook om te beseffen, het is een online programma. Maar het is niet de bedoeling dat mensen zich verstoppen achter een beeldscherm alleen maar met hun online instructies bezig zijn. Het is belangrijk om het allemaal zichtbaar te maken, ook op de vloer. We zijn nu even in de online omgeving. Dit is ook gewoon echt online van een opdrachtgever van ons, Douwe Egberts in Jouren. Wat ik net in de presentatie heb laten zien van links naar rechts, dat zie je hier van boven naar beneden door de rollen heen. We smoelen dit uiteraard altijd naar identiteit van het bedrijf. En iedere deelnemer heeft zijn eigen inlog, heeft zijn eigen werkomgeving. Van boven naar beneden, ik laat even kort de structuur zien, daarna een stukje inhoud. Van boven naar beneden lopen we daar doorheen. Ze gaan door de rol van verbeteraar, daar hebben ze al een introductietraining gehad van 3 uur. Hier gaan ze online stap voor stap aan de hand van een aantal instructies gaan ze ook dat oefenen. Hebben ze dat gedaan, gaan ze naar de eerste operationele rol. En de output van alle 3 operationele rollen is dat er een lijstje met knelpunten uit moet komen. Met de rol van producent gaat dat altijd in een vaste stappen. Je leert eerst dus jouw werk te vertalen naar een werkproces. Wat doe je? Hè? Hoe ziet je eigen werkproces eruit? Leer vervolgens de context van jouw eigen werkproces. In Lean heet dat een CPOC. Hè? Wat zijn de raakvlakken van jouw proces? Wat komt erin? Wat gaat eruit? Tegen welke specificaties? En wat zijn ook de knelpunten, hè, op het snijvlak? Derde is dat ze een poster gaan maken, wat je in de presentatie al even zag, van verspillingen op hun eigen werkproces. En als laatste wordt dan op basis daarvan een lijst gemaakt van knelpunten. Daar kiezen ze er 1 van uit. En die wordt dan met die magic wordt die stap voor stap aangepakt. Er zitten hier nog wat lessen tussen. Maar dat knelpunt wordt aangepakt en opgeleverd. En dan gaan we naar de eerste ronde van presentaties. Met elkaar worden dan de verbeteringen gepresenteerd. Als dat afgerond is, gaan we naar de tweede presentatie. Dan zetten we een andere bril op. Een bril van planning, KPI's, stuur op afwijkingen. Maar de output is weer een lijstje met knelpunten. Knelpunt nummer 2 wordt gekozen. In overlegging met de leidinggevende, die moet daar wel mee akkoord gaan. En dan gaan we naar de tweede keer verbeteren in de praktijk. We lopen daar doorheen. We doen ook gelijkertijd een audit op. Hè. Ook het leren borgen van.
Dus dat is ook een belangrijk onderdeel in het proces. Is die afgerond dan naar de laatste rol van mentor? Ik heb al even aangegeven, het is niet de bedoeling dat we een mensgerelateerd knelpunt pakken. Maar ze leren hier wel belangrijke elementen in hun rol als teamleider. Van hoe geef je feedback, wat is situationele leiding geven, hoe doe je dafstarts, dat soort van elementen. Dat wordt wel meegenomen in die laatste rol. Dus dat is de structuur. Wij zetten van tevoren in de toolbox alles klaar wat ze onderweg nodig hebben. We kunnen dit desgewenst overigens aanvullen met je eigen tools. Als je zelf goede tools hebt voor planning of iets dergelijks, die kunnen we hier bijzetten. Maar normaal is het een logische manier waarop ze stap voor stap door die tools heen gaan, die automatisch geladen worden als ze bij de module zijn. En het is ook een omgeving van deze tijd. Ze kunnen zien wie de deelnemers zijn, wie de begeleiders zijn. Ze kunnen dingen up- en downloaden. Ze kunnen hun eigen activiteiten volgen. En wij op onze beurt kunnen, omdat we heel veel dingen waarnemen, kunnen we ook meteen een tip geven of als iemand inlogt dat we denken dat het nuttig is dat hij nog een bepaalde training doet, dan kunnen we dat gewoon klaarzetten. Dus het is een hele actieve werkomgeving. Dat is even de structuur. Om even iets van de inhoud te laten zien. Wij hebben eigenlijk de onderliggende methodiek is gewoon op basis van Lean en Six Sigma. Maar we hebben dit zo gemaakt dat het buitengewoon praktisch en makkelijk uitvoerbaar is voor de deelnemers. Dat is geen concessie aan kwaliteit overigens. Maar wel om mensen niet te vermoeien nodeloos met technieken en methodes. Ik wil even een voorbeeld laten zien van hoe krijgen mensen nou instructie. Een mooi voorbeeld, ze leren hier in het begin van het programma, dan zitten ze nog maar in de eerste rol van verbeteraar. Leren ze 2 dingen. Ze leren wat is het verschil tussen verspillingen en knelpunt. Dat is niet hetzelfde. Knelpunt is over het algemeen abstract en verspillingen loop je elke dag tegenaan. En wat zijn de 8 soorten van verspillingen die we kennen vanuit Lean? Daar kun je een heel boek over schrijven. Zij krijgen dit als theorie. En voor de rest werken we heel veel met filmpjes. Ik laat het even zien, 1 minuut. Dan krijg je een beetje een beeld van de manier waarop we hier instructie geven. Wat kwam eerder, de kip of het ei? In het geval van knelpunten en verspillingen is dat absoluut het knelpunt. Als verbeteraar wil je knelpunten aanpakken. Om deze te herkennen moet je achter de verspillingen aan. Om de relatie tussen knelpunten en verspillingen te verduidelijken, geven we je een voorbeeld. Als je 's avonds naar de sterrenhemel kijkt, zie je zo nu en dan een vallende ster. Tenminste, wat je eigenlijk ziet is het spoor van stof en ijsdeeltjes die de meteoriet achterlaat. Zo is het ook met knelpunten en verspillingen. Het knelpunt is de meteoriet, de verspilling is het spoor dat de meteoriet achterlaat. Zonder het spoor zou je niets waarnemen. Dus als je zoekt naar een knelpunt, moet je eerst de verspillingen zoeken. Wij onderscheiden 8 soorten van verspilling. Nou, ik zet hem hier even stop. Het zijn altijd korte filmpjes uiteraard, die mensen een half uur achter een video gaan zitten. En wat heel belangrijk is ook, het is niet alleen eenvoudig en praktisch, het is overigens wel degelijk Lean. Hè? Dat zijn gewoon de 8 categorieën verspillingen van Lean. Maar het is niet een programma van leuk filmpje en mooie theorie. Het is echt een doelprogramma. Als je het filmpje hebt bekeken, krijg je meteen de eerste opdracht. En krijg meteen een vraag. Geef 3 voorbeelden van verspillingen in jouw eigen werkomgeving. En wat is de impact hiervan? En dit krijgen wij binnen. Of als je het zelf begeleidt, krijg jij het binnen. Hè? Maar er wordt meteen ook wordt dat vertaald naar je eigen werk. En het zit helemaal vol met dit soort van filmpjes die wij zelf maken. Daarnaast zitten er ook filmpjes die we eerlijk gejat hebben van YouTube. Om daar ook even een voorbeeldje van te laten zien. Misschien voor sommigen herkenbaar. Hier leggen we ook in het begin van het programma uit van wat moet je nou doen om mensen in beweging te krijgen. Aan de ene kant heb je de structuurkant, gedrag volgens structuur. Aan de andere kant heb je gewoon hoe krijg je nou mensen in beweging. Nou, ook dit even 1 minuut zien. Hè. Je kunt er een heel bord over ophangen over theorie. Maar filmpjes spreken veel meer.
Nou, een minuut voor zo'n filmpje is ook ruim voldoende. Maar dat is een beetje de essentie, hè? De manier waarop mensen worden geïnstrueerd en iets wordt geleerd. Nou, het zit boordevol met dit soort van filmpjes. Het is geen training, filmpjes kijken en slimme vragen stellen. Het is een programma om vervolgens ook het in de praktijk te doen. Op het moment dat ze naar een rol gaan, dan leren ze niet alleen maar posters te gebruiken en te plakken, maar ook alle output netjes in Excel te zetten, of we helpen ze daarbij. Op het moment dat ze beginnen met het eerste knelpunt, dan wordt de charter geladen die je net al eventjes zag staan op de presentatie. Ik heb hem hiernaast even staan. Als ik hier Excel aanklik, dan raakt hij uit beeld. Maar we zetten een charter klaar. Deze is van Douwe Egberts. Die tabbladen die zie je hieronder, hè, die Magic. Ze leren ook elke stap te bespreken met hun leidinggevende. Daar kunnen we ze ook bij helpen, hè, van waarom kies je dit knelpunt. We hebben daarvoor altijd al gefilterd, hè, dat we dingen eraf halen. Hè. We moeten een nieuw ERP-systeem, goed idee, hè, maar dat zijn dingen die filteren we wel. Maar ze bespreken met de leidinggevende een knelpunt wat ze willen aanpakken. Vervolgens gaan ze stap voor stap daar doorheen. En wij vinden het belangrijk dat ze meer leren dan alleen maar een geeltje te plakken. Je ziet hier het voorbeeld van de stappen die ze doorlopen en wat ze dan invullen. En dat leren ze steeds beter uiteraard te definiëren. Waarom kies je nou dit knelpunt? Dus er worden wat vragen over gesteld. Wij vinden het belangrijk dat ze leren meten. We leiden ze niet op tot black belts. Ze hoeven geen hele ingewikkelde regressieanalyses te doen, maar ze moeten wel snappen hoe maak je een meetplan, meetrealisatie. En ze leren ook 3 keer om een Pareto te doen. Om ook tot de grootste veroorzaker te komen. Ze leren ook zelf met visgaten te werken op een logische manier met die poster die je al even zag. Uiteindelijk leidt dat tot het genereren van de juiste verbeteracties die je moet uitvoeren. Je kunt dat combineren met een prioriteitenmatrix, zoals dat bij Douwe Egberts gebeurt om te prioriteren. Uiteindelijk ga je die acties vervolgens implementeren en uitvoeren. Dus die charter die gebruiken we om zo'n deelnemer er stap voor stap doorheen te helpen met de ondersteuning die hij nodig heeft. De leidinggevende volgt dat en wij volgen dat de leidinggevende het ook volgt. En we gebruiken dat voor de rapportages. Als laatste even om te benadrukken dat het meer is dan een online omgeving. Ook belangrijk gewoon de zichtbaarheid op de vloer. Dit is Itodaal erop in Tiel. Daar hebben ze op de werkvloer hebben ze die Magic hebben ze gewoon in borden ook op de werkvloer. En je ziet hier de operationeel directeur die iedere maandagochtend met zijn team een rondje loopt op de vloer. Iedere keer bij een andere teamleider even wat tijd nemen, vragen stellen van waar ben je mee bezig? Wat gaat goed, wat gaat niet goed en waar kan ik je bij helpen? Dus het is iets wat ook heel erg zichtbaar is op andere plekken in de organisatie. Dan ga ik hier weer de presentatie beëindigen. We gaan elkaar weer heel even zien. Dan ga ik als laatste nog weer terug naar de PowerPoint presentatie. Hier waren wij gebleven met een aantal opdrachtgevers waar wij voor werken. Even in de goede modus zetten. Als laatste de vraag van wat kost dit? Wat voor een investering is hiermee gemoeid? Alles wat ik je net heb laten zien, dat zit hierbij inbegrepen, dat staat hieronder. De investering bedraagt ergens tussen de 3100 en 3500 euro per deelnemer, afhankelijk van het aantal deelnemers. En daar zit alles bij in. Dat is een jaarprogramma, 3 verbeteringen per deelnemer. Alle training, alle begeleiding van leidinggevende, begeleiding van de deelnemers zelf, zowel online als op locatie. Het presenteren van de verbeteringen, dus dat volledige programma, dat zit daarbij inbegrepen. Dat is, wat mij betreft, de presentatie en de toepassing online. En ik geef graag het woord terug aan John. Dankjewel Mariel. Mooi verhaal, luid en duidelijk. Zijn er wellicht vragen die mensen zouden willen stellen nu? Dingen die u
gemist heeft, of dingen wellicht vanuit uw eigen organisatie, waarvan u wilt weten van, goh, hoe zouden jullie dat aanpakken? Ik wacht even totdat er wellicht wat vragen binnenkomen. Ik heb in ieder geval wat, ook vanuit mijn eigen, goed luisteren naar het verhaal. Het duurt een jaar, Michiel, de eerste aanzet. Wat gebeurt er na dat eerste jaar? Stopt het programma dan? Die vraag wordt wel vaker gesteld. Eerste jaar start je met zelf verbeteren. Tweede jaar kun je de structuur gewoon laten staan. En ga je naar continu zelf verbeteren. Mensen hebben dan geen instructies meer nodig. Ze kennen de methodiek. Je kunt eigenlijk op basis van jouw eigen agenda met operationele prioriteiten, kun je eigenlijk ook aangeven wat je wilt waaraan gewerkt wordt. Hè. We willen werken aan OEE of we willen werken aan kwaliteit. En mensen kunnen op basis daarvan, kunnen zij in het tweede jaar kunnen zij met verbeteringen aan de slag. Het is een structuur met opvolging en dat weten ze uiteraard. Alleen het tweede jaar of het derde jaar zie je dat de manier waarop wij daar support aangeven, dat verandert nogal. Hè. Meestal hebben ze geen support meer nodig. Je ziet dat opdrachtgevers het nog wel prettig vinden dat wij een bepaalde mate van ondersteuning nog geven. Dat we 1 keer in de maand bij het continu verbeteroverleg zijn of iets dergelijks. Sommigen vinden het prettig dat wij nog de rapportages blijven verzorgen. Maar de investering ten opzichte van het eerste jaar, het tweede jaar wordt het een aanzienlijk stuk minder. Omdat we dan alleen de structuur klaarzetten en dat in overleg met operationeel management gewoon goed klaarzetten. Dus je kunt er het liefst langjarig mee doorgaan. Helder. Als je de opleiding, zoals jij die hebt aangegeven, afsluit, is er iets van een certificering daarvan? Krijgen de mensen een certificaat? Dat kan. Ze krijgen sowieso een certificaat. Dus qua niveau is het Greenbelt Plus niveau eigenlijk. Hè. Ze hebben 3 concrete verbeteringen doorgevoerd. Wij kunnen het ook volledig certificeren met een formeel certificaat vanuit Cardiff University. Wij adviseren over het algemeen om dat in het tweede jaar te doen. Hè. Geef mensen in het eerste jaar gewoon gelegenheid om vanuit de dagelijkse werk, praktijk en ervaring, hè, om met dat programma aan de slag te gaan. Ja. Maar we kunnen ook formeel tot Greenbelt opleiden. Oké, netjes. Ik krijg een vraag binnen. Hoe ontwikkelt ROI zich gedurende de verschillende jaren? Heb je daar enig gevoel bij? Ja, zeker. Ik moet even denken naar een voorbeeld. In het begin, ik heb daar een enkel voorbeeld van genoemd, zie je uiteraard, dat vinden wij ook prettig. Dat proberen we ook, hè. Maak het klein, hè. Houd het eenvoudig. We vinden het belangrijker dat mensen met plezier iets leren, dan dat het te groot wordt en te complex waar ze zich in verslikken. Maar je ziet wel dat na 2 of de derde verbetering, dat je ook veel meer gemeenschappelijke knelpunten ziet. Hè. Dus om maar 1 voorbeeld te noemen van wederom EWR, vanuit Albert Heijn, hun commerciële afdeling Category Management naar het bedrijfsbureau van EWR met planning en processing van productie van kaas gekoppeld aan THT. Zijn een heleboel afdelingen bij betrokken. Uiteindelijk is gekeken naar het hele proces van plannen in deze context. En op basis van beter plannen is een hele productierun uitgehaald. En dat zijn grote slagen die je maakt. Eén zo'n productierun, ik weet het getal niet meer helemaal uit mijn hoofd. Dat is iets van 2,5 ton wat je aan kosten bespaart. Zo. En dat is uiteraard niet de eerste verbetering die je beetpakt. Hè. Dus, en van daaruit zijn we weer aan het puzzelen naar supply chain management op een hoger vlak. Maar dat zijn niet verbeteringen die je in de eerste keer beetpakt. Nee. Oké. Dus er zit groei in, zullen we maar zeggen. Je kunt klein beginnen, maar je zult merken dat eenmaal het sneeuwballetje gaat rollen, dat het steeds groter kan worden. Ja, en nog 1 opmerking daarbij. Ik douw echt best eens aan een voorbeeld van, maar er zijn er meer. Wat je ook heel vaak ziet is dat aan de ene kant lopen er grote lean-programma's, welke dat ook zijn. Hè. Er zijn grote projecten gaande, min of meer top-down gedreven om een aantal grotere knelpunten aan te pakken. Wat enorm helpt is dat zelf verbeteren heel erg faciliteert, omdat de kwaliteit en de capaciteit om continu te verbeteren op de vloer
draagt heel sterk bij ook in de realisatie van grotere en complexere knelpunten op een hoger vlak. Dus dat komt op zich op een hele logische manier komt dat ook bij elkaar. Maar nogmaals, dat is ook niet iets wat je in het begin doet, hè? Maar later kun je dat heel goed bij elkaar brengen in één en dezelfde aanpak. Een andere vraag weer. Wat is het minimaal aantal deelnemers? Goeie vraag. Minimum aantal deelnemers is 12. En dat hangt een heel klein beetje af van de type organisatie. Sommige dingen moeten apart ingericht worden. We werken voor Boels, om maar even iets te noemen, Boels Rental. En dat zijn allemaal vestigingen. Per vestiging heb je 1 of hooguit 2 deelnemers. En dat vergt logistiek en qua planning vergt dat veel. Maar dat zijn wat ingewikkeldere dingen. Maar we hebben wel een klein beetje kritieke massa nodig om dat goed te doen. En dat heeft ook te maken, dat is niet omdat het met 2 man niet zou werken, maar dat heeft gewoon te maken met ons persoonlijk verdienmodel. In de zin van als je een jaar lang naar een bepaalde plaats toe rijdt en daar wekelijks support geeft en alle ondersteuning, dan heb je een klein beetje massa nodig om dat ook realistisch te houden. Dus 12 deelnemers, dat is voor ons eigenlijk de ondergrens. Oké. Hey, nou hebben heel veel van onze klanten hebben ook mensen in dienst natuurlijk die dit soort trajecten zelf doen vanuit continu verbeter management of ze zijn operational excellence manager. Even advocaat van de duivel, is dit nou een bedreiging voor dat soort mensen of juist niet? Nee, in tegendeel. Wij hebben nog steeds ambitie en dat gaat geleidelijk aan steeds beter. Dat wij samenwerken met bedrijven die gewoon hun eigen black belts hebben, hun eigen continuous improvement managers. En wat wij dan doen is, wij leveren zelf verbeteren, zorgen voor de structuur en de rapportages. En de support wordt door de eigen black belts gegeven. Dat werkt buitengewoon prettig, want over het algemeen, ik weet niet of er heel veel black belts in dit webinar zitten, maar over het algemeen merk je bij black belts een klein beetje het fenomeen van de black belt heeft altijd gelijk, maar hij krijgt het nooit. Hij moet overal achteraan lopen, moet overal zoeken naar van wie geef ik waar ondersteuning en waarom. En het grote voordeel van zelfverbeteren is dat je ook door de monitoring krijg je een goed inzicht van wie is waar mee bezig, op welk niveau en in welke fase. En je kunt daar heel goed je keuzes in maken waar je ondersteuning aan geeft. Dus het is zeer versterkend voor jouw eigen activiteiten vanuit continu verbeteren. Ja, helder. Oké, ik krijg een vraag van Petra. Wat is de link met de OE Toolkit van Fullfact? Ook een hele logische vraag. Eigenlijk zijn er 2 insteken. Dus ook eigenlijk de samenwerking met Fullfact ook ontstaan uit de praktijk. Er zijn 2 fenomenen, die kun je je misschien wel voorstellen. Het kan zijn dat bedrijven met OE software van Fullfact werken met OE Toolkit. En vanuit het meten komen er knelpunten naar voren. En met zelfverbeteren krijgen ze een methode aangereikt om dat vervolgens op een goede manier aan te pakken. Dat is de ene insteek. En omgekeerd komt ook voor dat wij met zelfverbeteren bezig zijn. En mensen mobiliseren en helpen professioneel zich te ontwikkelen als verbeteraars. En dan blijkt dat er nog heel weinig is geregeld op het goed sturen op OEE. Qua software, qua toolkit. En dan is het op zich heel logisch om te kijken van, kunnen wij Fullfact daar voorstellen om met OEE aan de slag te gaan. Dus dat zijn de 2 die op zich logisch elkaar aansluiten. Bij elkaar aansluiten. Ja, als aanvulling erop Petra, we hebben klanten die bij ons weggaan, die stoppen met de OE Toolkit. Dat is over het algemeen niet omdat de software niet goed zou zijn, dan wel dat onze service te wensen overlaat. Maar meer omdat er met de gegevens die worden gegenereerd met de OE Toolkit niets of bijna niets wordt gedaan. En dat is voor ons iets waar wij niet goed de invloed op hebben. En vandaar ook dat wij ook werken met partijen zoals Voluit, omdat die juist met de gegevens die de OE Toolkit verzamelt, hele mooie projecten op kan zetten. Oké, ik heb verder geen vragen die ik hier zie. Roos, heb jij nog dingen gezien toevallig? Nee. Oké.
Nou, nogmaals, als u vragen heeft die u hier niet aan het publiek wil stellen, alsjeblieft schroom niet. Geef gewoon ons, Michiel of mij, even een berichtje. En dan zorgen wij dat we even met u in contact komen en specifiek daarop in kunnen gaan. En als er verder geen vragen zijn vanaf uw kant, dan bedank ik u heel hartelijk voor de aanwezigheid. Ik hoop dat u het waardeert, dat we dit soort dingen organiseren. En dat u er wellicht op korte dan wel op langere termijn uw voordeel mee kunt doen, uiteraard. Nogmaals hartelijk dank. Michiel, heel hartelijk bedankt voor je heldere toelichting. Ik vond het een prachtig verhaal wederom. En nou, hopelijk kunnen we hier op later tijdstip met mensen over door filosoferen.